Samenstelling van de teams is doelman plus zo'n veldspelers. En de voorwaarden binnen dat er minimaal 3 vrouwen binnen. En maximaal 2 spelers uit het eerste elftal. Verdere aanvulling is vrij. Daar mag je wel even om denken, dus heren leiders. Want ik zal nog even opnemen wat de coach binnen van de teams. Het dophak het als coach Klaas Kobus. De Iniabar het als coach Sirk Roda. De Beuk het als coach Charles de Boer. Het Hok het als coach Cornelis Wartena. En het Geerhoes het als coach Klaas Veldman. Bij de coach en scheidsrechter melden willen. En in het veld B wil ik graag zeggen Iniabar. Neem net volledig bij mijn haren stekken, maar dan hoor ik het niet. Maar dat maak je wel even checken. De zin is er mooi bij dat we het niet aan. Jongens, het is hartstikke aan orde dat ik weet dat hoe hier uit bent. En is alle goal. Sheriff een sterke troef zet, dus die had de eerste goal al. Komen voor de goal. En hij komt er net in. Prachtig waarom. En nou troon naar de goal. De vrouw liet er gewoon hilde. Sjurres reed voor. Ja, een goal. Het Geerhoes. Nou, terug een dame. Dat is een verplichting. Hij gaat er net in. Hij gaat er oerheen. Ja, die heeft al heel mooie kurkers op het veld zo. En iedereen doet zijn best om die... Best schatje. Hier komt oranje weer on. Oh, let op. Oh, jammer. Mooi samenspel. Daar is oranje weer en nou zit er. Ik weet de stand net, maar oranje zit vermoedelijk nog voor. Ja. Het publiek laat ik een beetje mooi opzwepen, want dan krijg je wat meer moed, hè? Val nou nee. Stopper! Heel B, dat weet ik nooit. De wiet in die onval. Probeer het even. En de keeper. Ja, dan krijg je al die dak erachter. Hij heeft een beetje. Bij de noord- Ja, alweer een goal. Op deze kant, het hak. Het hak zet de boer in.